Wij zijn vandaag bij Playmobil Museum en Schoondijken. Hier zie je alleen maar Playmobil. De man die dit bedacht heeft is Wim Walenboer. Goedemiddag, ik ben dus Wim Walenboer van het Playmuseum. En waarom verzamelt u eigenlijk Playmobil? Ik ben daar ooit mee begonnen omdat ik zulke grote treinen heb. En ik heb treinen met, eigenlijk voor alles voor op de haven. En dan wilde ik ook havenspullen hebben en die heeft alleen Playmobil. En speelde u vroeger ook met Playmobil? Nee, want Playmobil is eigenlijk pas in 1974 begonnen en dan was ik al, dan had ik al kinderen op te voeden. En is het veel veranderd van vroeger naar nu? Ja, natuurlijk. Vroeger waren het enkel poppetjes met enkele kleuren en tegenwoordig hebben ze alle kleuren. Ze hebben jasjes, stropdassen, van alles aan. En waarom heeft u dit museum opgericht? Dat komt omdat ik op een gegeven moment zoveel had dat ik dat thuis niet meer, ik kon het niet meer kwijt en ik wilde het toch graag weer uitstallen. En dan heb ik maar besloten om toch ergens iets te gaan beginnen. Nou, en dit was toevallig net op mijn pad, dus zodoende. En hoeveel Playmobil heeft u? Ik heb van ieder onderwerp wat uitgebracht is, heb ik echt de hele serie. Dus dit is wat ik hier staan heb. Dat is ongeveer 1/8 deel van mijn totale verzameling. En heb je ook bepaalde dingen die je verkoopt? Ja, want ik ben nu 15 jaar aan het verzamelen en dan komt het natuurlijk voor dat je dubbele dingen hebt. En nu ben ik alles aan het uitpakken en dan komen ze tevoorschijn. Nou, die probeer ik dan weer te verkopen, dan kan ik er weer iets anders voor halen. Toet toet! Ik vind het jammer dat we weg moeten. Het was een superleuke dag. Tot ziens!